televidente bombini na autorizazione timeout. Abbiamo in timeout, from ground order nos junto con nos direttamente voor de Holanda, met de heer Paddy Romer, que kende nos bij conversar abbiamo in timeout. Dan nos bij timeout corticas en ik nos back, nos zien direttamente voor de Holanda, Paddy Romer. Presidente, dank je por conosco, junto com o senhor Paddy Romer. Com o permisso, nós vamos naar Holandês. Paddy, goedemiddag. Goedemiddag. Hoe is het daar, joh? Daar ben ik. Hier is het, Het is redelijk? regenachtig en koud. Oh. Hier is het te warm. Kijk. Nee, ik hou van de warmte. Kijk, Paddy. Kijk, hoe vindt u de huidige situatie daar in de honkbalwereld in Nederland? Nou, het gaat niet goed met het Nederlands honkbal. En dat is eigenlijk vanaf 2018, 2019 ingezet. Het niveau daalt. En men weigert dingen te doen voor Aruba en Curaçao bijvoorbeeld. Hoezo? Wat bedoelt u met dingen te doen voor Curaçao en Aruba? Nou, het is heel simpel. U moet zich het volgende voorstellen. Ik ben de bedenker van de naam Kingdom of Netherlands Team. Met alle vlaggen eronder. En de reden waarom ik dat destijds in 2015 per se wilde, is dat wij erkenning gaven aan Aruba en Curaçao voor datgene wat zij voor het Nederlands honkbal doen. Maar daarachter zat ook een visie. En die visie was dat als je geld verdient, bijvoorbeeld door de World Baseball Classic, dat je dat ook keurig netjes moet delen met de federaties in Aruba en Curaçao. En dat is niet gebeurd? Nee, dat is absoluut niet gebeurd. Dat gebeurt nog steeds niet. Waarom? Waarom? Ja, wist ik maar. Ik kan het alleen maar uitleggen als arrogantie. Van, wij maken gebruik, en ik zeg daarbij misbruik, van het talent van Aruba en Curaçao, maar willen niets terugdoen voor de eilanden. En dat is bijna een koloniale structuur te noemen. Het is zo. Kijk, je laat je beste afzetmarkt weggaan. Curaçao is de beste, groter dan Aruba. En dat kon worden vermeden als er gedaan werd zoals het moest doen, zoals je nou vertelt. Ja, dat klopt. Kijk, ik heb de laatste jaren ben ik achter de federatie van Curaçao gestaan. Jedrik Magdalena, de president daarvan. Hij komt deze week naar Nederland. En proberen te steunen dat zij hun nationale team zelfstandig kunnen laten zijn. Ik vind overigens dat Aruba die kant ook op moet gaan. Goed. Om de doodeenvoudige reden dat talent, wat op Aruba is ook groot en groots. Ja. En
als men hier in Nederland weigert te investeren in het talent van de eilanden, maar wel de vruchten ervan wil plukken, dan is er iets mis, structureel mis. En als ze dat niet doen, dan vind ik dat je een andere keuze moet maken. En in dit geval zelfstandig dingen gaan doen. Nou, Curaçao heeft dat opgepakt. Hebben pas geleden in de Serie del Caribe goed gepresteerd. Maar ja, ik zou Aruba ook willen adviseren die richting ook te gaan. En ik hoorde in het geruchtencircuit dat de Bond van Nederland contact had gezocht met de minister van Sport van Aruba. En zelfs aan hem gevraagd hebben om te investeren in een Nederlandse bond. Nou, ik zou dat bijna schokkend vinden dat een ministerie op Aruba investeert in de Nederlandse sport. Ik vind dat dat vooral moet gebeuren in de eigen sport. Dat moet in de eigen sport gebeuren. Zeker weten. Sowieso. En zeker vanwege het feit dat, kijk, degene die het meeste plezier heeft gehad van de World Baseball Classics meetings in 2013 en 2017 is Nederland geweest. Ze hebben er geld aan verdiend, maar wat dacht u van de exposure? Overal werd de naam Nederland genoemd en nergens hoorde je Aruba of Curaçao. En dat terwijl helden als Sander Bogaerts, Didi Gregorius, Kenny Jansen speelden voor het Kingdom of Netherlands team. En ik vind dat als je wint, moet je delen. En als je dat niet doet, dan ben je alleen maar voor jezelf bezig. En dat is wat er fout gaat. Ja. Ik kan die visie, ik kan het zien, waarom ze zo denken. Want wij hebben genoeg spelers daar in Nederland. Ik denk nou gewoon open. We hebben genoeg spelers in Nederland, die moeten we nou gaan van niveau opkrikken. En dat gaat niet makkelijk, want honkbal is niet de eerste sport in Nederland. Nee, maar u moet zich voorstellen, dus laat Curaçao, omdat ik daar me echt in verdiept heb en mijn schoonvader een baseball legend op het eiland is. Kijk, hier in Nederland koketteren met 2 mensen en terecht, want het zijn goede honkballers geweest, maar tezamen hebben ze nog geen 100 MLB-wedstrijden gespeeld. Okay. En als je gaat kijken in Curaçao, dan hebben de spelers bij elkaar meer dan 5000 MLB-wedstrijden ervaring. Zeker. Dan is het raar dat de Nederlandse bond, de Arubaanse en de Curaçaose bond oplegt hoe zij moeten werken. Terwijl de coaches, de ouders van de Arubaanse spelers zijn 10 keer beter dan alle coaches bij elkaar in Nederland. Okay. En dat is ook dus dom van Nederland. Dat ze niet de erkenning geven aan het Arubaanse en Curaçaose baseball. Het elimineren van de A-status is gevolg hiervan, hè? Nou ja, kijk, het is heel simpel. De A-status vraagt om prestaties. Ja. Maar als je geen visie hebt wat je met het talent wil doen. Kijk naar de Little League teams van Curaçao die vorig jaar internationaal wereldkampioen zijn geworden en wereldkampioen. Ja, dan is er gewoon iets mis. Met hoe zij tegen zaken aankijken en hoe ze visie ontwikkelen. En als je teruggaat naar de World Baseball Classics van 2017. Ja, daar werd gezegd van ja, maar we hebben de Nederlandse pitchers nodig. Nou, er heeft echt 1 pitcher destijds goed gefunctioneerd. Maar voor de rest ook niet. Dus ook dat is geen legitieme reden. De enige reden die men in Nederland steeds hanteert is geld. En ik heb met de voorzitter van het NOC wel eens gesproken. En hij zegt van ja, maar weet je, het kan toch niet zijn, want het is geld van het NOC en NSF, dat daar niets van teruggaat naar Curaçao en Aruba ten bate van de talentontwikkeling die er is. En ja, er is een foundation in Curaçao waar ook Aruba af en toe een klein beetje van krijgt. Maar ook dat is zakgeld. Het is niets meer dan dat. Okay. En er kwam meer naar voren komen. Er is zo ongehoord veel talent op Aruba. Als ze het op Aruba goed organiseren, dan lacht Aruba alleen maar met het talent wat ze hebben. En is het een van de beste marketing tools. Ja.
Hey, even, Paddy. Laten we even time out. Cortica se los bibecos de Masco. Paddy Romer directamente por Holanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, dank heb ik rond con ons señor Paddy Romer directamente voor Hollanda. Nog een puntje, Paddy. Coco Valentin, is het waar dat ze hem niet als assistant coach willen hebben? Wat ik begrepen heb, en ik heb Coco zelf gesproken. Er was een wens vanuit de organisatie in Japan. Ja. En vanuit de World Baseball Bond. Dat Coco mee zou gaan met het Europese team als assistent coach. Oh. Hitting coach om precies te zijn. En die begrijp ik, want ja, zijn affiche doet het goed in Japan. Zeker weten. Vervolgens heeft de ad-interim technisch directeur van Nederland heeft gezegd, dat gaat niet gebeuren. Ik wil dat er een Nederlandse coach meegaat. En als dat niet gebeurt, dan trek ik al mijn spelers terug. Wauw. Hij heeft een beetje te druk ver gezet. gezocht. Een beetje te ver gezocht. Dan ben je ziek in je hoofd. Ja. Je ziet honkbal niet als eerste als prioriteit. Nee, sterker nog, de belangen die je voor het hele koninkrijk dan dient te behartigen, die behartig je niet. En het is te triest voor woorden dat het honkbal, dat mensen met zoveel ervaring als Wim Martinez, als Milton Cruz, en de kwaliteit van spelers die er in Aruba is, zo ook de kakker wordt gezet door de handelswijze zoals men met Coco Valentin is omgegaan. Dat is hoop ik triest. Oké. Televidente, wauw. Direct met meneer Romer, we gaan nog een keer de lucht in met deze programma. Want er zijn veel vragen die zijn gekomen en die moet ik aan u geven. Televidente, directamente voor de Holanda, Paddy Romer, que é um crítico de beisebol na Holanda. Está dando sua visão clara, pero raspa caminha o que está passando com o beisebol na Holanda no momento aqui. Paddy, bedankt voor bij ons te zijn. Ik hoop in de korte toekomst zal ik u weer bellen voor een ander programma voor Time Out. Bedankt, ja, Paddy. Tá bom. Mas dank je. Thank you.